En staan ze erop? Ja, ze staan erop. Je ziet precies het gewei er bovenuit steken. Hij beweegt wat. Net kon je mooi het gewei zien. En met name die hinders, die liepen verder erachter. Die zag je onscherp erachter lopen. Dus eigenlijk een aardiger plaatje nog dan die herten de ginds. Die wel heel ver weg zijn nu. Wat maakt de edelhert zo mooi voor een fotograaf? Ja, het is een heel mooi, een heel sierlijk beest, ondanks het feit dat hij zo groot is. Ja. Het is imposant gewei. Is dit de ultieme voldoening dan, om ze te zien? Ja, dat is wel prachtig. Ja. En hoe speciaal is zo'n edelhert? Ja, volgens mij hebben we niet heel veel grotere dieren in Nederland. Dus dit denk ik ook best bijzonder. Ja. Afgelopen zondag was het hier echt heel erg mooi. Waren er, ik denk wel 30 zat hier zo helemaal bij elkaar. Oké, dus bijna de hele groep. Hè? Bijna de hele groep, ja. Wat wist weet, kon er enorm veel tellen. En dan zitten ze wel in het water, waterzand spetteren. En heel veel mannetjes zaten te jagen op de vrouwtjes. Dus toen was het heel levendig. Nu zijn ze aan het ontbijten, hè. Dus het is rustig. Ja, het is bronstijd, maar het is nog wel rustig nu. Ja, etenstijd, hè. Dat is nog belangrijker. Nog belangrijker, anders kun je het niet volhouden. Ben je dan ook blij dat de herten te zien zijn bij zo'n excursie? Nou, dat is eigenlijk wel het streven. Hè. Daar ga ik vanuit. Dat ze dus... En dat geeft me ook de voldoening van de excursie. Dus de beesten, nu zijn ze wat verder op afstand, soms zijn ze wat dichterbij, maar het is altijd een hele ervaring als je ze ziet. En dat merk je ook aan het publiek. Ja. En ik heb er plezier aan om het mensen laten te zien. En, een mooi plaatje. Hè? Ja, fascinerend vind ik het. Die kijkt naar ons, hè? Is dat de grote leider daar dan, Frank? Nee, als het een leider was, dan had hij ook hinders bij zich. Ja? En dat heeft hij op dit moment niet. Och arme. Och arme, ja. Het Weerterbos zijn goed voor de herten, maar zijn de edelherten ook goed voor het bos? Ja, zeker, zeker. Als je kijkt zeg maar, de verscheidenheid wat een hert brengt in het bos. Als je kijkt naar de leefwijze van het hert. Eet blaadjes, schuurt bast af, maar eet ook bast. Eet van de grond, maakt open plaatsen. Dus zorgt voor meer structuur in het bos, waar ook andere planten en dieren van kunnen profiteren. Daar komt het eigenlijk op neer. Dan even over de toekomst. Ja, die rassers die staan er altijd. Ja, die rassen staan er al. In de toekomst hoop je dat die weg zijn? Dat ze echt vrij kunnen zijn overal? Ja, natuurlijk. Iedere liefhebber van deze beesten zeg maar, hoopt dat die rassers zo dadelijk een keertje weg kunnen. Zodat ze zich uit kunnen breiden zeg maar, over de hele Kempen, om het zo maar te noemen. Ja. En toch wel een beetje weer te bos blijven? Ja, maar dat zul je ook altijd wel houden. Zeg maar, want deze beesten die hier nu zitten, dit is hun territorium. Dus je zal hier altijd de edelhert blijven houden, maar ze breiden zich alleen langzaam uit.